Ze poppen samen op, gloednije transformatorhuisjes in de regio. Inwoners van Dokkum en Kolm binnen leuk en begrijpen er heel nog niet van. Een van die inwoners is Theo Leij, die 90 centimeter van zijn erfgrens ineens een transformatorhuisje op hem zegt. Ik had al een paar keer gemeld bij de gemeente, we hebben echt 0,0, nog minder dan 0,0 communicatie en informatie van de gemeente krijgen. En we weten nog net precies, we hebben ordenementen die houden met de wethouder en een paar van Leander en een paar ambtenaren van de gemeente om de tafel zitten. En we weten nog net krijg waar nou precies welke informatie verstrekken moet, maar dat het is gewoon net gebeurd. Trok je niet in. Ek in Dokkum is er zonder oelis zijn huis geplaatst. Nou, dit lijkt dan ergens op. Dat mag we toch van op een hecht gebracht worden als wie creëert. Ik ga bij Leander bellen, ik ga met de gemeente bellen, ik ga overal mee bellen. Maar het enige wat krijgt, ja, het kan alle jaar vergunningloos en je kan er totaal niks in inbrengen. Nou zijn deze transformatorhuisjes vergunningsvrij en in principe mogen ze dus geplaatst worden. Leander houdt aan dat het wel tegenwichtig is om de omjouwing mee te nemen in zo'n proces. En daar gaan Leander en de gemeente together een verantwoordelijke zien. Dat lijkt het in deze kwestie net bij te wijzen. Lai liet het er in elk geval net bij zitten. We zien nog wat dingen uit. We gaan nog een jurist hier ermee bezig. Want we gaan heel veel informatie. Ik van mensen hier in de buurt, die ben er eigenlijk al wel bij betrokken. En dan hebben we altijd nog een troef achter de hand over burenrecht. Want ja, daar krijg je ook steeds van. Wie weet net hoeveel lawaai dat ding maakt in de toekomst. Daar ben je heel, ik ken een beetje brommen. Als het een piekmoment is. Maar ja, ik ben bakker. Ik maak soms hoe die sliepen. Straling, had er niks hoe zijn. Ja, dat wie al wel. Ik ga een paar artikelen via internet kunnen ondroegen. Nou, daar wisten ze zogenaamd niks van. Nou, ik kan me net voorstellen, als je bij zo'n bedrijf werkt als Leander, dat je net weet dat die onderzoeken best binnen hoe straling. Kan ik me net voorstellen, maar daar winnen ze heel makkelijk over. De wien neffens bij de man wel oplossingswest, want dat de transformatorhuisjes nedig binnen, is neffens haar logisch. Je vlakbij is een plak, al je bosjes, de hele bos steen kennen. Daar had net iemand de les van. Maar nou bij een speeltuin, nee sorry, dit snap ik echt niet. En daar is dan helemaal net iemand even onderdoor krijgt van, nou jongens, we moeten even uitlezen hoe dit gaat en waarom dat dit gaat. Nee, sorry. Ik snap je niks van. Dus je hebt nog heel wat te wassen hier in Noordoost-Friesland. Want we hebben dus media van dat er dus 30 van dit soort huisjes in de gemeente Noordoost-Friesland plaats worden. Nou, als het elke keer op deze manier gebeurt, dan kunnen we hier nog wel wat beleven.